Hebben er een beetje zin over mee? Een beetje zin in, ja? Nou, hartstikke mooi. Dan gaan we van start. En dan zullen we misschien nog een mooi Jimmy jongen kennen. Zeg niet nee, zeg niet nee, als ik vraag, ga je mee? Zeg dan niet nee, maar zeg ja. Nou, ik ben uit het werk krijg ik toch een burn-out. En toen dacht ik, ja, ik heb ook graag vrijwilligerswerk doen. Ja, die al genomen mensen op busken en bij de voedselbanken neem maar op. Ik denk, ja, ik ken muziekmaatje, ik ken mensen op een andere manier van maatje. Ik bied me aan als vrijwilligerswerk, als muzikant en dan vooral in de zorgsector. Muziekmaatje doe ik mijn hele leven lang al. Ik loop mijn eerste bandje spelen doe ik 15 of 16 jaar weer, dus dat is al heel lang. Ik ben ook direct 64 man. Maar wie hebben muziek vanaf september? We gewoon nog voor die oorlog het begon. En doe je weer van mij? Oh, breng mij terug naar die oude Transvaal, daar waar mijn Sari woont. Ik zet in mijn onschuld in maai een verhaaltje op Facebook, dus een oproep, neem het maar zo. Ik denk van nou ja, nou jou van september tot en met eind december één keer per week een optreden voor. Nou, dan ben 15, 16 in die periode. Nou, ik denk dat dat aantal reacties nou komt, is toch prachtig, no? Maar ja, binnen 10 dagen hier ik geloof wel iets 400 mailtjes en orde verhalen. Opgeteld wie net al 110 verzorgingshuizen die het vregen om een gratis optreden van wie we muziek. Wat bist zo leeflijk is in december, maar ook in de Sint, je laat het mij aan. Want je krijgt koekeloer, op de koekoe, ik wil ik jongen vleurig van toon. Scootje zien, is mijn nacht, dat je er soms waar de wind. En dan is hier een leuke sfeer, hier is een hele leuke sfeer. Want wij binnen alle oude mensen op leeftijd. En een heleboel, nou die weten er niks meer van. Maar dan begint de hele meute maar te showen. Dat vind ik leuk, hè? Ja. De refrein die blijven hangen, de coupletten interesseerden wat minder. Dus ik speel hier de medleys, heel herkenbare dingen. En dat zijn je maas ongetwijfeld ik Bouchien, ja, dat wordt al redelijk gauw op insprong. En dat wordt al redelijk gauw maïs al. Oh yes, bij mij. Maar wist hier wij, doet wij te jaren leven, wat winnen wij verrelen, ik hoort zo'n soort van die. Ik kan al goed 30 plakken spelen, je hoort 31 of 32. En op al die 30 plakken waar ik er naar de West ben, ben ik alweer waarom vregen voor de volgende keer. Dus wat dat betreft, het kan het beter, zeg maar zeggen. Dus die list wordt net kwarter, de list wordt dadelijk al helemaal langer. En dat alles komt door haar. Tegen we starten, ons in, tot de volgende keer. Dank u wel.